professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snorde snut, wat vindt er nou weer uit? De professor je het klopje vanuit de kelder en sloep naar onderen. Wat zou dat wezen? Stadig, heel stadig draait de professor de kruk van het door. Stadig, heel stadig trilde de door een eindje open. En dan zuchtte het. Midden in een ruimte staat een grote kiste. En bij die kiste staat een zwart beest met een zeefveldje en een briltje op een oors. Het beziekert met een hamer het slot van een kiste stikken te maken. Wat hel dat maar die hamer, Hé, wat krijgen we nou? Ik schrik mij een mollenstut. Hier, toen net fatsoenlijk onklapje kin. Nou heb ik haast een paar platte tjen van de hamer. Waar bist u? En wat dost u weer? Dat kan ik wel aan die vragen, hè? Wat doe je midden in de nacht en wat maakt die kisten daar? Nou, ik ben Romke de Mol. En ik wei je al een skofke op deze boot. Oh. Ja, mijn boeken. Ja, dat ben mijn vriend, joh. Oh, ja. Die kist is hier en ik wil weten wat erin zit. Oh, misschien zit er wel een groot geheim in. Een groot geheim. Oh, ja, dat zou wat wezen. Ik ben gek op geheimen. Ik ben professor Snoot, de grootste uitvinder van Friesland. Hè? Zo, een uitvinder. Zeker, nou, vind dan maar eens uit hoe deze kist de even moet. Professor Snoort het gauw wat uitvinderspoeier uit zijn boezen. En dat struit er op het slot. Ja. Even later komt er al je reek uit. Dat stjongt. Romke met er zuiver van kokhalsje. En dan... Het slot vlucht door de kamer en kletst in het door. Ja, een beetje te volle poeier. Ja, dan moet ik de oren keer om denken. Nou, een mooie uitvinder best u. Ja, maar de kistje is even. Ja. Wat zit erin? Lucien, wat zit erin? Maar zijn twaan hingen ze veroer in de kist. Dat valt aan. De kiste zit net vol goud of zilver. En er is ook net een boek te zien. De kiste is haast helemaal leeg. Op het braaien lijkt alleen wat rommel. Nou, de knopen en een touwtje. Ja. Nou, wat moet ik daar nou mee? Een geheim van net. Oh, wacht even. Daar zitten extensions in. Hè? Oh. Zeg, en een geel baltje. Het gele geheim. Ik los je mijn slap. Ja. Voording. Lelijk smiet professor Snoort het baltje door de ruimte. Het valt onder Romke zijn beerdel. En dan spot het maar een loede knal uit elkaar. Hey, wat is Kleurde pielken zitten de loft in. Rode, gele en blauwe sterren rijden op Romke en de professor Del. dit? Romke laat plat op een vlier, maar de poortjes van de eigen. Zo bang is er. Help, de boot zinkt. Oh, de boot verkeerd. Een skofke letter wordt het weer stil. Het vuurwerk is voorbij. Professor Snoort sneupt op een groenom. Hij ziet het sporen. Hé, wat laait er onder het bed? Ja. Midden tussen de stikken van het gele baltje? Het is een brief. Zou er dan dochs een geheim wezen? Lucien, professor, lees voor. Wat zit erin? Kalm. Hier staat: deze brief is van mij, kapitein Wetterrood. Ik ben heel ver voort op een grote oceaan. En ik kom net weer waarom naar Friesland. De oud Arke weer mijn thuis. Ik ha hem net meer nodig.
wat het balsje gooit, mooi hem ha. Oh, ja, nou mooi. Joepie, de boot is van mij. Ik ga het balsje gooit. Hé, Stroog, er staat nog wat. Ja, stel maar. In mijn arke mooie linnen bestenwijen die het oors net een thuis vinden kennen. En de boot mij net verkocht worden. Hè? Hè? Nou, dat komt prachtig uit. Ik ga net een huis en doe ik net romke. Oh, wacht je, dan haal je gauw mijn spul van de bakfiets. Dan zitten we er hier een gezellige bistenboot van maatje. Hè? Die nacht sliepen Romke en professor Snoort zo best als het maar kon. Op haar eigen bistenboord.